Nou, je staat er maar. Ja, Beukse erin. Daar is het hoor. Ik ben voor deze. Wat gebeurt? Dat is een afvallen weer. Waar, Inge? Ja, ik zei dat ik wel stil. En ik get beter. Nee, deze rieder. Maar die aan verschil. Houd maar gewoon direct met mij, maar. Ja, maar kwam komt dan weg. Gaan ze? Gaat ik nog? Haal je een oproep meer? Ja, dat is goed. Godverdomme, dat van om met al. Ja, toch wel een stapel, hè?